Ramsop achter Hitties is het Michael Sinclair. Dan is het Christopher Muris wat elkaar leen by Cornell nog keer, zodat hy kan ry kwalificeer vir die ESA's. Ruben Snyman, Burger van de Westhuizen. Reg achter is het Hendrikus Botha wat ook elkaar leen om te kwalificeer. En dan van die begin af de grond. Als ik jou wil voor je ik weet niet waar ik het ga doen. Die andere bal. Kom ons kyk wat gebeur.
Asai, dat is die 2.1 geweest. Dat is zo'n mooi gerij. Lekker man.